Welkom bij het programma Gewest Friesland, wat reportages die van gewest tot gewest in de rin van de jaren uitgestuurd had voor de landelijke televisie. En dan hebben we het zelfs over de Frieske stikken daarin. En dan gaan we eerst nou weer om naar 1968 en dan gaan we naar de But in Grauw. Want er zit een man in Lietshoeske of Wenarkje. En daar had Johan van der Zee, die dat programma maakte, had zei van dat we eigenlijk een echte showroom reportage. Ja. Maar showroom, wie dat doen dan net? Nee, dat kan beter. Die gaat dit jongen en die denken, zou zo'n programma maken. Maar Ja. nee, voor mij altijd nog een van de heertepunten. Ik hier er in mijn radiotijd hier een keer West. Een technicus bij de Rono, Willem Westra, kwam uit Grauw en die wist dit. En toen ben we de jaren West en we hebben toen voor de radio interviewd en toen ik bij de televisie kwam, toen had ik daar maar wij een keer heen. Ja. Alleen het contact met zien, dat was moeilijk, want hij had een telefoon en hij wenne nogal via voor, er moest er maar een bootje moest erheen. Ja. En toen hebben we op een bepaald moment hier in de tijd oor en toen hebben we een bootje hier en toen ben we erheen vingen. En toen weer het meest. Het eilandje dat leidde, maar dat hij weer net. Toen ben we naar de oorborrelje vingen en die zei nee, ziekmans leidt in het ziekenhuis. Dus ja, toen ben ik maar bij Verombiën. En op een bepaald moment kreeg ik een telefoon uit Grauw. Want zoals dat, iedereen weet dat dan. Er had een filmploeg op het stukje van Ziekmans. Van der Zee, hij is weer thuis. Nou, toen werden we wandelen met een onderwerp over ruilverkaveling in de buurt van Snits. En dat kon wat vlugger. En toen hadden we weer een bootje hier en toen ben we er weer heen vingen. En dat weer er. En nou ja, hij toch dat we vast in Kotten kwamen. Maar dat was wel even zien, denk ik. Sirkmans op de But. Menige watertoerist bekijkt dit stukje grond met begeerige ogen. Maar het is niet te koop. Want al sinds jaren woont hier Frederik Siekmans aan het vaarwater de Weide E. in de buurt van Grauw in Friesland. Siekmans en zijn dieren wonen hier goed. De baas in zijn woonark, de dieren in de hokken die daaromheen staan. Ik ben visser en vogelvanger van beroep. Toen 12 jaar was ik al visker. En ik heb vist aan 77 jaar toe. En ik ben nu 81 jaar. Natuurlijk, als je 81 bent, dan kun je niet meer beroepsvisser zijn en geen vogels meer vangen. Maar Siekmans verkoopt nog wel eieren. Ja, ik verkoop ook eieren, maar daar komt niks van hoor. Die kippen is van aardigheid. Daar moet nog centen bij. Maar als je niks op de pool hebt, dan is het helemaal niks. Daarom heb ik 5 3-kleurige poezen en wat kippen, stukken maar 1. Anders wou ik er ook niet wezen. 1, 2, 3. Goed zo. Bereiken, dan moest je ook even zitten hoor. Die zusje zit ook, ja mooi. Kom maar even mee. Oh, maar doet hij niks? Nee, niks. Ik paas golfje. Ja. Ja. Ongeveer een paar scholen hoor. Kom even mooi zeggen. Ziet ook niet niks? Nou. Kijk nou eens aan, daar zit Marijke Christina. Ja, mooi. Maar ze is te mooi. Ja, reusachtig. Oh, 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 en dat heb je allemaal leren. Hallo, missie Boyn. Ja, 1, 2, 3. Goed zo. Dan heb je maar Richard weer aan de zee springen. De dieren, daar leeft deze man voor. Iedere bezoeker moet getuige zijn van de kunsten van de poezen. Meestal valt het zonder die kunsten wel op dat Siekmans precies weet hoe hij met dieren om moet gaan. Uw vader overleden is in 39. Toen ben ik begin te leren. En ik had een brief geschreven en dan wou ik hem lezen. Dan kon ik hem niet lezen, heb ik met elkaar gehoord. En ik heb voor weer eens geschreven. Heb ik ook in elkaar gehoord. Maar het werd al beter. Aan, daar was een hoofdletter H voor. Deze
Dat moet niet, er moet niks voor. Ik zeg, goed dat ik dat weet. Maar ik een zangboekje, en er stond een versje in, maar mijn vader zong veel. En ik zei ook altijd, vroeger zong ik altijd. Maar ja, ik heb nooit naar school gegaan, ik heb niks geleerd, helemaal niks. En dan had ik dat woord nog maar ken, dat ene woord. Dan kon ik dat versje ook wel zingen. Zo ver ben ik. Maar ik vraag erin, ik leg dat boekje open neer en dan komt er een bij mij. Ik zeg, mijn ogen zijn nou zo min worden. Ik zeg, ik kan niet zien wat er staat. Dat is dat, zeg je, dan ga er maar weg, nu weet ik het ook. Iedere poes zou jaloers worden als hij wist wat zijn 5 soortgenoten bij Siekmans te beurt valt. Ze krijgen koffie van de baas en die baas vindt bovendien dat er zelfs geen margarine, maar roomboter op de koek hoort. Hoi. Marijke, koffie. Een poes krijgt bij Siekmans in huis een stoel aangeboden. Een mens zou daar in de woonhaak het comfort missen. Er is geen elektriciteit, er is geen aardgas. Toch is Siekmans geen kluizenaar. Hij heeft graag mensen om zich heen. Bovendien heeft hij contact nodig met de mensen in de buurt, want met de gezondheid van een 81-jarige kan zoiets gebeuren. Ik heb nog een vlag aanschaft. Ik zal het in de buren zeggen, als er iets aan bekeert in de vlag staat omhoog, dan is er even komen. Maar telefoon heb ik niet. Siekmans is kort geleden in het ziekenhuis geweest. Hij vond het niet erg. 's Ochtends om 5 uur lag hij in zijn bed te zingen. Want zingen is thuis mogelijk. Waarom zou je het dan ergens anders ook niet doen, als je dat prettig vindt? Zo zaait het boertje, zo zaait het boertje. Zie zo zaait het boertje, zijn koren in het veld. Wil je weten hoe de boertje, wil je weten hoe de boertje. Wil je weten hoe dat boertje zijn koren verkoopt. Zo verkoopt dat boertje, zo verkoopt dat boertje. Zie, zo verkoopt dat boertje zijn koren aan de markt. Prachtig. Een oud mansje, daar hond al innig. En die had er geen enkele last van op een of andere manier. Maar, jongen, het weer geen Fries. Nee, weer Grazer. Ja. Volgens mij. Ja, Ja, ja. of Drent. Nee, een Grazer. Een Grazer, ja. Zo klinkt het ook wat. Ja. Het aardige is dat, nou ja, hij had daarna net zo lang meer leven. En de chirurg die hem behandeld had in het ziekenhuis, die wennen er Ja, daarna. ja. Had hij er nog wennen, dat weet ik niet. Nee, maar die had er een heel mooi huisje hoe dat hoe kwam die man daar? dat weet ik net. Hij wie fisker, rijdsnijer en dat soort dingen. En ja, hij had dat arkje daar en Hij leefde op hemzelf. ja, eerst maar een broer te jaren en doet wij de kamer al in. Ja. En nou, hij is overleden, het verder net in bij geweest en dat verdwijnt dan. Hè? Ja, hij is daarna weer in het ziekenhuis weg en daar in de stoel. Ja, maar waarom vond het nou zo'n mooie, bijzondere reportage? Ja, nou, vooral door het feit dat we dat Wakker West hadden. En dat die man, die hier helemaal net het idee dat hij bijzonder was. Wij kwamen daar van die katten, maar de naam van de prinsessen, Beatrix, Irene en Marijke. Marijke, Marijke, Christina hier toen nog Marijke. Goed. We gaan naar een oren favoriet daar, denk ik, want dat wie vrouw Pruksma.
wanneer die zijn van 1861 wie die binnen. Die wie 108 jaar, doet hij omdat hij in 69 opname had. Maar wat ik net gewaarworden ben in het verhaaltje, dat is, waar wie dat? Waar wennen ze? In Driels. In Driels? Ja, Oh, ja. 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 Ze wennen in Driels. Ja. Nou, zullen we eerst even een sjen? Mevrouw Pruksma, 108 jaar. Ik ben in 61 geboren. 1861. Ja. Denk je dan nog wel eens over dat je de oudste van Nederland bent? Nou, als me dat niet zin komt, dan schrik ik er zelf van. Ja? Dan denk ik heb me net begrepen, zo'n meisje zo oud. Ik heb nooit zo'n oud kind. Nee, Nooit. nee. Maar nou ben je zelf zo oud. Nou ben je zelf zo oud. Ja. Ja. Mijn ouders, mijn huid direct waren niet aan het worden. En ik heb een zuster gehad die is 100 worden. Ja, ja. En nog een zuster die is 80. Oud geslaagd nog. Je komt uit een sterk laag. Oud geslaagd. Ja. Ja, een sterk laag. Dat is tweederlei. Want ja, de inhouden wat die dient. Heb je ons wat werk in je leven? Ja, ongereeslijk. Tiger. Tiger. Ik zie een been in de rokkenwinkel. Een winkel? Ja, grinten en kruidenierswinkel. Nou, dan weet je het wel. Ja. En zou het ervan komen dat je zo oud bent nou? Dat weet ik niet. Dat komt nergens van, man. Dat is een gave die wordt miljoen. Want mijn beginsel is mooi denken, nee, boppen. Je bent een joogmeisje. Ik ben zal we nog maar net over praten, maar met denken. Daar steek feest op. Daar steek feest. Op mijn stek. Ja. En Ja. dan krijg ze me net af. Wat vond Daar je... leef ik maar en daar hoop ik maar te sterven. En dat is mijn beginsel. Ja. Als ik deze ding, hè, als ik die van jou op de tafel daar lees, weet je wel wat dat dan binnen? Ja, ik sjouw het, maar ik sjouw het niet, man. Nee? Ja, maar de ene kant is godsjes. Ja? Er zit een godsje. En de andere kant is beliedjes. Ja. En aan de kant is standjes. En de andere kant is eskes. En wat ben dat nou voor dingen? Bekkeltjes. Bekkeltjes. En dan dingen we dat ze trosken naar vingers. Ja. En, Heb je dat hier- soort en dingen? dan hier we stuiter op een blauwe stien. Dan gaan we naar de Walta. Want daar werden de grote die hebben allerlei mooie stoepen. En daar zitten we, te bekkeljen. Nou, dat is toen eerst in vrede. Maar dat is de volle tik voor de dames en heren. Dat we waren nog al trakteerd op een Amerika voor water. Of Nou, namelijk van wetter. Krim goed u zijn. Nou, daar bij voort. Wij zijn horen stoepen. Ja. Wat vond je nou een mooiere tijd? De tijd dat jou jong wien, dat we zeggen hier of 30, of de tijd dat je nou in leven? Nou, het is nou de functionele toestand omgekeerd. Dan is het nou alle rijkdom, hè? Vroeger. Ach, ach. Ik ging in winkel, ik weet het mij bekend. De meesten kwamen dan voor 3 centen thee. Nou, daar zie ik geen westje voor. Dan smeert ik maar 3 centen in die in een skeelje. Dan hinder voor 3 centen. Ja, ja. Ja. En een jaar moet het hier net op het schreeuwen. Maar ze hielden dan nog vrede en aardigheid. Wat vind je dan van deze tijd? Maar al die techniek om je heen. Nou, daar kan ik soms raad van worden. Het is vanzelf maar gedoemd. Maar als ik die televisieboel jongens show, ik zal nog maar eerlijk wezen, dan denk ik, ach, wat een gekke boel. Ja, hè? Want er is een beeld erbij, dat zet niks te maken. Zo gaat het bij. Ja. Springt en dat doen ze, dat die naar om, ja, van alle zijden voor. Ja. Komt dat nog allemaal van de televisie? Ja. Nou, doe dan maar. Hij dat geen nog doen? Nou, ze moeten net met net een volle praten. Net een volle Ik ben praat. altijd bang waar je denken dat ze het denken, hè, want ze dat al de meesten drukte. Ik vind het een raar idee. We hebben hier rondom te gaan. Ik zei weer lezen, zei ik de zinnen, de mannen die weten, de zinnen weten op een ondergang en de mannen kennen zijn gezette tijden en dat hebben wij genomen. We hoeven niet de mannen. We lieten mevrouw Pruksma even zien. Doe in 1969. Dat wie in 2 gedeeld, maar we hadden wat onelkoor zet. Want wij vonden in het archief van Gewest tot Gewest het eerste stuk van 3 een hele minuut en daarna een stukje van een minuut. Dat is die helemaal apart. Je had er wat mee omwrotten of zo? Ja, er had later een programma geweest over 100-jarigen of zo, of meer dan 100-jarigen. Ja. En ik denk dat ze er
Ja, in het archief waren er ook wel eens wat uitknipt. En dat kwam als film in het archief. Ja. Dus het kan best wezen dat ze er een stukje uithellen. Ja. Wat ik me ervan herinner is dat zij in zo'n soort zo'n staafmicrofoon. En het eerste wat ze zei, mag ik dat in de moela? Dus, Dat is een soort thermometer. ja, maar ze zetten me behoorlijk op het nummer. Dus ik begon over de landingen op de mannen of de vluchten naar de mannen en Hajo dat action. Ja, maar dat Hajo toch action. Dat zei van, nou, maar is net zo'n stomme vragen stellen. Wie dat toen, oosten van Friesland? Ja, Joost zelfs de oosten van Nederland. Ja. En er is nou iemand die is 110, ja. 110 of 111. 110, ja. Ja, maar dus die wie wel heel... En dat wie eigenlijk net te zien, dat ze zo Nee, nee, En ze is nee. wel goed bij copy, dat Ja. is, ze kon net goed met zien, maar verder... Ja, weer heel... Ja. Ja, want ze had de ramp op het Hegemar. Maar daar stekte ze nog een beschuldigende vinger naar de mensen die de ring van de derde mensen hadden. Ja. Dat is die haar nog heel helder voor de geest. Alleen dat zit er dus net meer in en dat zal er in het archief wel uithellen wezen. Dus dat is, Ja. Oh, wat jammer. Want dat vond ik door een heel mooi stukje. Ja. We kennen nog een wondere figuur. Die had vroeger in Weidem libben. Dat wie een dokterszoon. Dat wie Iserda. En Iserda die had de radio uitgevonden in Nederland. Ja. Schotanus Steringa Itzerda. Zij heet er... dat is de... Dus een Fries had de radio uitgevonden. Ja. Nou, dat maar we nog hartstikke klaar ongeschaald, maar we daarbij... ik weet niet dat hij de radio uitgevonden had. Maar hij had daar boven op het kerkje in Weidem... had er zitten te prutsen. Ja, er is een sale naar hem neemt in het NOS-complex in Hilversum. Dus men vindt het beroemd, maar wij wisten het helemaal net toch hier, hè? Nou, de wisten we het wel. Ik bedoel, er was wat aandacht op besteed. Anders ik dat ik nooit een programma maken. Dus doe ik een boekje uitkomen. En het mooie is dat hier in Ter Itzart, daar komt de familie bij. Daar komt de familie Ja. van Itzerda. Ja, dat is Ja. dus logisch. Met En daar is een man die hier bij de restauratie van het Sjerkje belutst meer. Dat wie echt een Itzerda. En die wil echt ook rustig graag dit filmpje kiezen. Maar ja, hij bent het in Bussum, dus dat weet niet het maar. Nee, dat komt wel goed. Wij zullen eerst even naar het filmpje, maar dan gaat Johan van der Zee dus naar Weidem. Afgelopen maandag werd in een fabriek in Leeuwarden de laatste hand gelegd aan het gedenkteken. Het 4 meter hoge, uit roestvrij staal opgetrokken object werd gemaakt door Harmen Abma in opdracht van het gemeentebestuur van Baarderedeel. Hoewel de eerste radio-uitzending van Itzerda hier op de foto vanuit Den Haag plaatsvond, deed hij ook in zijn Friese tijd interessante experimenten. Meneer Swierstra, we staan op het ogenblik in het huis waar Hanso Henricus Schotanus Asteringa Itzerda is geboren. Wanneer was dat? Dat was in 1885. Hanso was een man die niet makkelijk aan de leiband liep, blijkbaar. Door zijn tijdgenoten is hij wel een wilde eend genoemd. En dat heeft de ouders ertoe gebracht om hem, nadat hij hier de lagere school had afgelopen, maar niet laten gaan naar gymnasium of HBS, maar naar een soort van drillschool in Leeuwarden. Het destijds nogal bekende instituut Poutsma. En daar heeft hij dus wel de school afgelopen, maar dat versperde voor hem de weg naar de universiteit. Hij is toen, korte tijd is hij leerling geweest, nadat hij dus van de lagere school afgekomen was, van dit instituut Poutsma afgekomen was, is hij korte tijd op de machinistenschool in Amsterdam geweest. Maar tussentijds is hij daar vandaan vertrokken naar Bingen, waar hij aan het Rheinisches Technicum in 1908 de graad van ingenieur heeft gehaald. Maar als hij daar vandaan komt nu, dan blijkt zijn belangstelling voor techniek onder andere uit het feit dat hij zich dan eerst op de vliegkunst werpt. In 1908 bouwt hij een vliegtuig in het dorpje Mangum, waarschijnlijk in het wagenhuis van de pastorie van dominee Nicolai. En daar heeft hij een vliegtuigje gebouwd dat 1,3 meter lang was, 2 meter breed, dat 12 kilogram gewicht mee kon nemen. Dat is dus een van de technische experimenten die hij hier in Friesland heeft ondernomen. Ja. Heeft hij er hier meer ondernomen? Nou ja, in de pastorie te Wandgem, daar heeft hij gebouwd een ontvangapparaat. En daar heeft hij bij tijdenwijlen dus zitten luisteren. En daarbij heeft hij het ook getroffen dan, dat hij toevallig luisterde toen de slag bij Jutland
aan de gang was. Zodat hij diezelfde dag al kon vertellen dat er een grote zeeslag aan de gang was. Toen nog in geen krant er iets van stond en toen nog geen mens in ons land daar verder van wist. Dat kwam pas enkele dagen later. Itzerda en zijn experimenten bleven in Mantgem, de plaats waar Itzerda's meisje woonde, niet onopgemerkt. De heer en mevrouw Bos. Nou ja, de mensen die hadden eigenlijk een beetje de gekker mee. Dat weet je wel, dat gaat zo. Want daar hadden ze geen verwachting van. No? Wat zeiden ze van Itzerda? Maar zeiden wat zoer die vent, hè? Dat wordt dan niks. No? Wat omknoeien. Maar ja, er zat meer in dan dat de mensen dachten van hem. Hè? Hij werd later in zijn werk vaak tegengewerkt, maar in zijn liefde is hij ook verschrikkelijk tegengewerkt. Tenminste in de eerste beginnen. Hoe ging dat? Hij mocht helemaal niet bij de dominee binnen de deur. Waarom niet? Omdat die dominee geen lichtenis had. Hij dacht, dat is iemand van niks, daar kan ik later mijn dochter nooit aan toevertrouwen. Van school gestuurd, en dit niet en dat niet. En hij mocht geen verkering met haar hebben. En dan hadden ze buitenverkering. En door wij als jonge kinderen, dat vonden wij natuurlijk machtig. Hè? Als zij het binnenpad weer langskwam met zijn oude fiets aan de hand. Nou, dan zeiden we, Hans komt er weer aan. Hans komt er weer aan. Hè? Ja. En dan waren wij al op de hoede natuurlijk. En dan kwam die fiets, die kwam hier in dat straatje bij die ringmuur te staan. En dan, als dominees 's avonds naar bed was, hè, dan dacht Hans, nu is de kans veilig. En ook wel eerder. En dan kwam Gerde in de tuin en Hans die klauterde over die muur daar bij de bakker. En ja, als Gerde dan gemist werd natuurlijk, dan kwam dominee de achterdeur uit. En dan kwam Hans weer over het muurtje. En dan zeiden we, de ridder weer. Hè? Ja. En het is uiteindelijk toch nog wat geworden, geloof ik? Ja, aanhouden doet verkrijgen, dat dacht Hans toen al. Itzerda, zo kennen we hem dus weerom, maar net volle mensen in Friesland zullen hem nog kennen. Want zeker die radio net, maar een vleertuigje in Mantgem uitvoeren en daar had er even mijn vleien, dat konden we toch al in, hè? Nee, dat is een bijzondere man. Ja. Ja, maar wat ik bedoel is dat wij daar nou helemaal geen omdenken meer voor haar. Nee, en hij had blijkbaar dan dus toch uitvindingen die niet de moeite waard waren en niet in Hilversum geraakt kregen. Ja. Maar wie er net meer te vinden over die man, want hij is maar een peer aan het wortletten, zeg maar zeggen. Ja, dat heb ik me letterlijk afgevraagd, want ik weet het net zo goed meer. Maar ik denk het net, want we zijn er nou behoorlijk lang maar aan de gang om dingen uit te vinden. Maar het rare is echt dat jammerke wat er zitten had te prutsen, dat zit echt net in de reportage. Nee. Dus dat kan je dan net vinden op je door. Ja. En in mijn onthoud hebben we daar wel filmen, maar hoe dat precies zit, dat weet ik niet meer. Nee, nou goed. Wie is het dat? Het wie eigenlijk de eind van deze uitsturing oer radio op televisie. Gewest Friesland. We zijn de tak een weekend weg.